Welcome Lucht Mensen. Het is de super full moon van March. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor the positive alignment of energies. Het is best wel een krachtige full moon. It is good. Het is een tijd voor loslaten. Een zeer positive tijd. Nou, we gaan even kijken voor jullie van wekens doordat this full moon lezing is voor de Waterman, de Weegschaal en de Tweeling. De Waterman, de Weegschaal en de Tweeling. Oké. Dus ik weet wat ik zie, de foto, maar ik moet even kijken met jullie. Dus wat gebeurt voor, omdat dit is een algemeen lezing voor de sun sign en moon sign. Binnenkort, ik ga het uit elkaar halen. Maar in de first house, in de eerste house, is de house van zelf. En wat gebeurt in de house van zelf, is dat we hebben allowance van semi-sextile. Ik zie de scorpion en de animals. Dus whatever the issue and the situation is that sommige van jullie brengt verandering in je leven en heel een situation in je leven van wekens doordat whatever the issue and the situation is, ik zie verandering. Verandering komt op in je leven. Nou, this is positive van wekens doordat whatever the issue is that je kies om als scorpion radically te verlaten uit je leven. Deze persoon heb je karakter, crush, name it. Whoever deze scorpion in je leven is opgekomen. En je hebt besloten, nee, niet meer, ik wil dit niet. Whatever the issue en de situatie is, ik laat het vanwege doordat deze persoon en situatie speelt geen meer rol in mijn leven. Oké? In de tweede huis is je huis van money. Whatever dat jullie lukt mensen zitten om te doen, dat was je levensdoel. Oké? Dus meestal van jullie gaat even achterkomen dat wat je zit om te doen, het is je levensdoel. En this is zeer positief. This is echt zeer positief. This is a positive alignment van energy. Van wekens door wat je hebt hier gezien is dat de energie van de tweede huis hebben mee te maken met de huis van de ascendants. En this is de huis van je realiseer dat wat je bent bedoeld voor, wat je komt op deze harde om te doen, is wat je zit te doen. Heel veel van jullie, als je hebt een relatie met een Leo, dit is heel leuk, whatever de issue en de situatie is. Ik zie dat jullie gaat heel veel geld samen aan gaan werken. Heel veel geld samen gaan handwerken. En dit is zeer krachtig en zeer positief. Dus whatever de issue is en de situatie is, ik zie dat jullie gaat samen in alignment met een Leo aan het werken. In the energy of the derde house, whatever the issue and the situatie is in the derde house, what's seen by here in the energy van de derde house is the house van de Tweeling Mensen. Now, it is a positive time for jullie Tweeling Mensen. Van wekens door je realiseer wat gebeurt voor jullie Tweeling Mensen en voor de rest van jullie in je environment, is dat alles gaat soepel. Alle conflict opgelost, alles gaat soepel. Niet vergeten dat de full moon is van 9 maart en 4 weken daarna. Oké? Dus wat zie je hier, 9 maart en 4 weken daarna, is dat alles gaat soepel. Heel soepel. Whoever it is, alles gaat soepel lopen in een zeer positieve alignment van energy. Oké? Dus dit is best wel een positieve situatie waar alle issues dat je heeft met anderen gaat even soepel lopen. Especially voor jullie tweeling. En jullie tweeling wordt geholpen door de Weegschaal mensen. En de Weegschaal helpt de rest om dingen en issues in de environment even in balance om te brengen. Okay? De vierde huis.
whatever the issue and the situation is, the vierde house with family, it is best wel positive. The energy van de vierde house met family. Wat zien wij hier en wat gebeurt in de vierde house met family is dat there is a genezing. En genezing komt op met negative forces, negative energy, and the alchemist that is working with the shadow side. And met a Virgo. Dus whatever the issue and situatie is, als je have maakt mensen in je leven of karmatic issue, a sickness and that sort of a thing, ik zie dat je krijgt best wel genezing met deze persoon. Je krijgt echt genezing met deze persoon. Dus whoever and however it comes up and however it outspelt, je krijgt genezing met deze persoon. En this is best wel goed. Omdat as de genezing come up in the family, that means family issues van de verleden en de past leven wordt genezen. It is a good tijd om dat te doen. The vijfde house is the house van vriendschap. It is a positive house. Sommige van jullie, een kreef mensen gaat je echt helpen. Whatever the issue and the situatie is, een kreef mensen gaat in je leven komen en gaat je helpen en steun je in whatever the issue and the situatie dat was en dat is gespeeld. Dus this is a zeer positive alignment van energy. Want deze kreef mensen gaat je steunen in een bepaalde situatie dat je hebt mee te maken. Deze persoon ga je echt steunen. Dus dat is positive bericht. In the zesde house, the zesde house is the house van service, collaboration, dagelijkse, de combinatie, de organisatie, de institution. There is some illusie. There is some illusie that is creëerd door een tweeling. Dus whatever the illusie is, je komt daarachter. En een tweeling krijgt illusie. Voor de rest van jullie, het is oké. Maar voor de tweeling, there is illusie in zijn dagelijkse endeavor. Dus dat betekent dat social media, that sort of a thing, there's heel veel illusie around that sort of a thing. However it comes up and whatever is gebeurd, there's heel veel illusie around dat situatie en issue dat is gebeurd. Dus daar moet je echt op letten wat speelt en hoe dat je wordt geconfronteerd in je leven, maar het affect de tweeling meer dan ander. Voor de rest van jullie, het is goed, maar voor de tweeling een beetje waziger in de dagelijkse ding, oké? The seventh house is the house van partnership, companionship, best friend, marriages, relatie, opposition, equilibrium, sharing, community, justice and balance. En ik zie a semi-opposite opportunity. Dus ik zie dat in de seventh house een steenbok komt om jullie om te helpen. In partnership, relatie, je beste friend, als is een steenbok komt op voor jou, als this person, was je getrouwd met this person, de relatie, de equilibrium, je genezen bepaalde dingen tussen u en deze persoon. En dit is best wel goed, omdat deze steenbok ga je deur van opportunities open. Oké, deur van opportunities wordt geopend en this is best wel goed. Deur van opportunities wordt geopend en this is best wel goed. Dan in de 8th house, in de 8th house, sommige van jullie kunnen invest met een vis, intensivity met de vis, which is you have a verkeer met de vis. Sex, ecstasy, capital, secrecy, mystery, obsession. Okay, the underworld with a scorpion and with a fish, and ik zie success is here. Your word success, success come for jou. Okay, dus however it worked for jou, however it speelt voor jou, jij en vis wordt successful uitgekomen out of a situatie, oké? En jullie gaan samen gaan werken en creëren
heel veel abundantie. Nou, lukt mensen, wat ik vind niet zo leuk in je lezing, is de energie van de 9 house. En de 9 house is foreign trans adventures, hoger education, religie en dat soort van dingen. En wat ik zie is de square challenges, de square challenges. Dus ik zie bepaalde issue is created door boodschatten mensen. Boodschatten mensen hebben gecreëerd challenges voor jullie overseas als je gaat reizen. Dus als je gaat reizen in deze tijd, lukt mensen, je wordt gefrustreerd, demands, struggles, retention, hurt, heel veel ongelukkigheid, oké? En dat was gecreëerd bij een boodschattenmens. Dus wees voorzichtig als je gaat reizen in deze tijd. Een boodschattenmens gaat creëren gewoon obstacles voor jou. Dus wees voorzichtig met deze boodschattenmens en wie deze persoon is, oké? Ik weet het niet, maar ik merk zoiets als de boodschatten, die gaat door heel veel issues. Okay. Now, the house of the 10 house, the house of the Stenbokken. Ik zie communicatie is best wel duidelijk. Whatever the issue en de situatie is, communiceer met de Stenbok. Vanwege doordat de maakmensen en de Stenbokmensen gaat je even helpen out of a issue en de situatie te komen, oké? De steermensen en de Stenbokmensen gaat je ook helpen out of whatever the issue en de situatie. Dus communicatie, je moet communiceren, dadelijk communiceren met whatever the issue en de situatie is, dadelijk communiceer hierover, oké? En daar kom je out of whatever the issue is, om de communicatie in orde voor je reputatie om goed te maken, je moet communiceren, oké? Dat is duidelijk. Dan hebben wij de 11 huis en dit is de huis voor de Waterman mensen. Waterman mensen, ik zie dat je gaat een Scorpio ontslaan of je gaat radically aan de ram uit je leven halen. Whatever the issue is, ik zie dat jullie Waterman mensen besloten, deze ram heeft geen meer plekje in mijn leven, opschieten. Vanwege dat deze ram heeft creëert zoveel situaties en obstakels in mijn leven. Dat creëert zoveel deceptive situaties. Dus whatever dat is gespeeld en de deceptiveness van deze ram. Ik zie dat de Waterman mensen heeft gekozen eens en weer deze persoon uit zijn leven te wegjagen vanwege door whatever the issue en de situatie dat deze persoon heeft gedaan. Oké, dus sommige van jullie, en ik krijg heel veel van de luchtmensen, gaat gewoon deze ramperson even gaan ontslaken of gewoon verwijderen uit zijn leven, omdat je realiseert dat deze persoon heeft gecreëerd heel veel deceptiveness in je leven, oké? Als jullie luchtmensen is zo, het says toedeldoel dag. En de Waterman mensen gaat even zeggen, nee, niks meer. Ik maakt niet uit wie deze persoon is. En zo het als jullie zeggen, nee, niks meer. 12 house, surrender. En in deze house van surrender, je hebt opposition. Dus jullie Waterman mensen, je hebt echt veel opposition. Je moet de dingen gaan genezen met jezelf. Het is de 12 houses, de huis van droom en karma en vergeven. De begeleiding van baggage en dat soort of issue en situatie. En ik zie echt hier dat jullie Waterman mensen, daar is bepaalde situatie dat moet worden opgelost. En ik zie dat jullie Waterman mensen gaat kiezen in deze periode, whatever the issue is, that is opposition. Dat is iets dat kijk je op. Dat is de ego-base van een andere persoon dat je ziet in een andere persoon dat je gaat zelf aanwerken, oké? Dus ik vind dus echt een krachtige maand voor jullie. Geniet daarvan.
Laat mij even weten hoe het ging voor jullie. Ja, sorry, ik moet mijn bril even gebruiken. En ik ga het even zeggen, namaste. Tot volgende keer. Dag.